Daar winnen we weer. En Joet vanuit Ichtenbergen bij bargeboer Jaap Frederiks. En ik ga Joet als speciale gast Luc Hazeloff. Luc, en van waar was toen Joet eten hier? Voor Weltje de Boer. En waarom? Omdat Weltje de Boer een super vrijwilliger is voor de wereld, waar wij altijd vakantieweken verzorgen voor mensen die ernstig ziek zijn. Aha! Dus het is hoe het zei. Meesten die altijd voor een oorkleer staan, daar staan wij Joet together voor. Yes. Dus dat komt heel nog kleer, maar wij gaan even uit om bargen. En dat wordt Joet wel interessant, joh. Ik zou het je vertellen. Hey Jaap, jongen! Hey! Zullen wij daar even komen? Ik kom er even naar jou toe. Oké. Oh, dat bent aardig lieden. Ja, Hey, hè? hoe is het mooi? Hartstikke goed. Ja? Hoi. Is Hoi Luc? Jaap. Hallo Jaap. En waarom kan ik daar net komen dan? Nou, weet je, die varkens die happen zo een baksteen door midden. Een baksteen? En met je enkeltjes hebben ze dan ook geen probleem. Dus ik ben er altijd een beetje enkeltjes in voorzichtig die mee. scariontjes dan... Klopjes vinden ze heerlijk. Jaap, je zegt erover bijten, maar ik zie die varkens er allemaal liggen. Maar ze hebben geen staarten afgebeten of zo. Dat gebeurt wel eens, hè? Maar ze hebben veel leukere dingen te doen. Ze kunnen hier naar buiten, ze kunnen in het stro liggen, ze kunnen rennen, spelen, doen. Maar waarom lezen ze er nou binnen dan? Heb je het weer buiten meegemaakt of niet? Oké. Maar als straks de zon weer doorkomt, dan lopen ze huppakee naar buiten, want ze zijn liever buiten dan binnen. Altijd aan het rennen. En als ze vroeten, jongen, dan halen ze keien naar boven waar jij en ik moeite mee hebben. Ja? Omdat er een wormpje onder zit. En met die bek gooien ze dat zo even opzij. Dus die procureurs, dat is gewerkt, dat is gegroeid, dat is echt varken. Dat is ongelooflijk. Deze man die had er verstand van. Dit is echt super. Ja, Dit is echt... procureur, zei hij. Wist je Ja. wat het is, Luc? Procureur is dat nekstikken van die barg. Dat lijkt je achter in de nekken. En dat is het mooie vlees, hè? Dat is zo mooi. Want daar wil ik Joert wat mee doen. Ik zie eens even een mooie die in u. Ja, pak er eens eentje, alsjeblieft. Zal ik er dan heen of net? Op eigen risico? Op eigen risico. Ik blijf hier voor de telefoon, Rijts. Ja, jongens, daar ben ik, hè. Lekker worden. Oeh, Linde, ze moet net bieten. Als ik nou van Sambarig de procureur van die mij krijg, Dan heb jij het mooiste stukje vlees uit heel Echtenderbrug. En omstreken. Uit Friesland wij. En dat nemen wij maar van Weltje. Het allerbeste stukje vlees. En dan maakt we een fantastisch gerucht van Joert. Van deze man. De bargeboer van Friesland. We zijn in Drielst. Want daar ben het Weltje. Is het thuis? Ik denk het wel. Ik denk Ja? dat ze thuis is, ja. Wist ik zenuwachtig? Nee, ja, dat was spannend. Beetje spannend. Ja. Hij is wel goed tarien, maar hij is bloemen bij die. Ja, zonnebloemen. Dus als je nou even voorop, ik ging achter die jongen, ik verstap je me even. En op mijn letter erbij, ja? Ja. Oké. Nou, Weltje. Hallo Weltje. Ik heb jou gebeld, of gemaild. Ja, Ik wil jou verrassen vandaag. nou zeg. En ik heb wat mensen meegenomen. Ja, wat Ik is het? geef je eerst even de bloemen. En weet je waarvoor ik dat doe? Omdat jij mijn grote collega bent in Lunteren. En dat je zo heel vaak al mensen hebt verzorgd en jarenlang een goede vakantie hebt aangeboden. Geweldig. Maar Weltje, ik heb nog iets voor jou. Dat wij gaan eten koken voor jou vandaag. Nou, En ik heb daar een speciale man voor meegenomen. En misschien heb je zijn naam wel eens gehoord en daar komt hij aan. In het Weltje? nee. In het Weltje? Dit is Weltje. Nou, De supervrijwilligster. Dat Tinkstrom in vlammen, hè? Ja, want die ben kostbaar, want die ben van Luc. Wij gaan vandaag eten hier nu. Nou zeg. Dat... Omdat Sto altijd voor die oren kleest is. Zo is dat. Oh, net Luc. Ja, zo is dat. Dus wij dachten, we zetten deze vrouw even in het zintje. Nou zeg, hoe krijgt varken? Culinair in het zintje. Is net nadig, Het hè? is een aardigheid, ja. Wat doet een mooie dag.
Weltje de Boer die gaat al jaren mee naar Lunteren. En Lunteren, dat is voor ons een begrip. Lunteren, dat betekent gewoon dat wij een vakantieweek aanbieden aan mensen die ziek zijn, die zwaar ziek zijn. Echt grote gezondheidsproblemen hebben. En dat doen wij in de wereld. En wij gaan dan met 35 mensen ongeveer, vrijwilligers. Vanuit de kerk in Jouren, van de kerken in omgeving Jouren moet ik zeggen, en niet alleen Jouren. Dan gaan we dus met 35 vrijwilligers er naartoe. En dan ben ik dan de weekcoördinator. En Weltje is mijn trouwe compaan, om zo maar te noemen, die is zorgcoördinator. Dus alles wat met die mensen gebeurt, of moet gebeuren, met medicijnen, met injecties, met weet ik allemaal wat er gebeurt, is zij voor verantwoordelijk. Dus als er wat fout gaat, is zij verantwoordelijk. Dus een hele zware taak. Dus ik bewonder haar enorm. Ik bewonder haar enorm. A, om haar persoonlijkheid. B, om, laat ik zeggen, ook de vriendelijkheid, maar C, ook de vakkundigheid. Ze raakt niet gauw in paniek. Als er een keer wat aan de hand is met een gast die niet goed wordt of die naar het ziekenhuis, naar de dokter moet, ze regelt dat gewoon rustig aan. Maar goed, daarom is het ook goed dat wij haar vandaag eens even in de schijnwerper zetten. Welkom in de keuken van de familie Hazelhof. Juist, maar dubbel F. Dus die mensen weer van adel, of net? Zeker weten. En wat gaan wij meekriegen van Jaap? Als je eens even zin, hebben we daar een grauw stuk vlees in. En wat gaan we er maar doen? Die gaan we ombreden en dan stoven, suntjes. En daar maak ik zo'n ouderwets pieterolje-steltje maar op. Want daar zetten we hem voor 6 uur op. Ja. Want hij maakt echt stoven. En dan hebben we een heerlijke stampot erbij. En die is maken van jerpels van zelfs. Mai andivie, stampot andivie. En droege worst. Nou. En die droege worst die gaan we uitbakken, krijg zo'n spekjes, dus door heerlijk die door het doorheen. Voorgerecht hebben ik, wij doorgejoerd, een heerlijke tongscharfilets. En die combineren we maar alle ingrediënten. En dan een mooie crème bij van prima wat basilicum. Onderslag de keuken in voor Weltje. Zo is dat. Luc, er moet even wat gebeuren. Ik snij die procureur even in stikken, want dat past zelfs haast net in die grote pannen. Nee. En dan moet er zout en pieper op. Dan brieden we die aan. Doen we daar mooie vaste kruiden bij. En wat mooie frisse groenten aanblussen met een beetje rode wijn. En dan seizoen. Langzaam. Op onze mooie stoofpot. Dus ik snij even een hoekje uit. En was het even zien. Er zit dat mooie vet er terug in. Ik snij zo stikken, Luc. Ja. En dan, maar stoot er maar even wat zout en pieper op, waar? Ja. Tja. Dan ben je een keer een leuk fut, maar een paar mensen. En wat doen ze dan? Om de haargroei te bevorderen, doen ze er wat zout en pieper op. Ik ken er niks van, hè. Ja, maar rest dat helpt, jongen. Ja, dat helpt het, maar daar wel. Ja. Maar daar helpt het wel. Ja. Nou, we maken aan het werk. Ja, het is goed. We maken aan het werk. Wij zullen eventjes de boter in de pannen. We brieden de procureur aan. En daarna Luc erbij. En dan giet het zo in die pannen. Jongen. En dan schroei je hem roendom dicht. Ja. En ik weet niet of het just, maar dat valt gewoon op. Dit vlees is ik reerd van kleur. Meestal bargenvlees is er een mooi zachte roos. Ja. Maar dit is mooi reerd, biologisch vlees. Hè? Dat ken wel wat, ja. Geweldig. Mooi dicht schroeien, rondom. Oké, Luc, als je dan nou even de truienbladjes laurier erin doet, dan doe ik de gemeenten erin. Zal ik doen, Rijtsen? En dan rozemarijn erin. 1, 2, Ja. 3. En, Tak die kan er helemaal in, hè? ja, doe er maar in. Ja. En een glas in erin. Nou, natuurlijk. Jongen. Ruiken, Rijtsen, even ruiken. Oh, jongens. En dan op pieterolje stellen, hè? Ja. Clear? Dit is een beetje moeilijk, ja. Seizoen erop. En nu moeten we nog eventjes de andivie snijden en de friske droegenwast. Dat doen we even samen, hè? Ja, dat doen we samen. Oké, prima. Doe de andivie Ja, prima. en ik de wast. Ik tel mijn vingers. Prima. Oké.
Nou, dan staan we hier in mooi die keuken vandaan om die worst even te snijden en dan even dan. Die we tegen een mooi fijn snijden, hè, want dat is wel belangrijk. Is dat mooi zo? Ja, dat is hartstikke Ja, goed. dat is ook, ja. Dat is hartstikke goed. Hey, ik snijd die worst even heel tin, in hele mooie tinnen stukjes. Ja, dat is goed. En dan gaan we dat aanstaan, dan gaan we dat uitbakken. En dan doen we als laatste doen we dat erin. Dan krijg je een beetje een spekje-achtig effect, hè? Nou, Weltje de Boer, vrijwilligster. Al jaren heb ik begrepen, of net? Maar wat is nou eigenlijk die motivatie? Dat is toch dat ik dat vrijwilliger dus, nou is ik vrijwilliger. Ja. Ik wil eigenlijk wat betekenen voor een ander. Ik heb mijn hele leven doorgebracht in de sector van geld verdienen en harde maatregelen nemen. Commercieel, onder andere commercieel, maar ook algemeen management. Nou ja, fijn. Dus ik heb dat gedaan zoals ik dat heb beleefd en dat is prima. Goed geweest. Ja. En ik doe het nog wel af en toe, maar ik vind wel dat ik ben nu op een leeftijd aangekomen, ik ben 64, dat ik denk van er is wel meer dan alleen maar dit soort zaken. Dus op een gegeven moment werd ik gevraagd of ik mee wilde naar Lunteren om daar zeg maar gasten een vakantie aan te bieden. Ja. Want onze predikant, dominee Ramon, die Ja. hield ermee op, die stopte ermee en ze zochten een andere. Toen dacht ik, dat kan ik nooit. Want dan heb ik nooit geleerd om met mensen om te gaan op die manier. Nou, Ja. dus ik ben eens een avondje wezen kijken, ik mocht mee eten en ik zag wat daar gebeurde. En toen dacht ik van, dat kan ik ook. Het pakt de oorzaak. Het pakte mij gewoon, dat werk. Ik ben straks 65 jaar, ik wil wat betekenen voor mensen. Nou, en Dat is mijn motivatie. En dat lukt op deze manier. Ja. En als wij dan zaterdag zijn, dan op 's middags om 1:00 of 3 dan komen de eerste bussen binnen met de rolstoelen. Ja. En de mensen zijn allemaal schuchter en wat zal hier gebeuren deze week? En dan ontstaat in die hele week een stuk, laat ik zeggen, gemeenschapszin. En dan gaan we zaterdags naar huis. En dan kan ik je echt zeggen, daar zijn er mensen die huilend weer naar huis gaan. Nou, dat is op zich... Dat is mooi. Ja. Dit doe ik voor. Nou moet ik oppassen, dan snij ik mijn vinger. Ja, maar dit spinazie, die andieven die met het worstje. Oh, In roomwetter. maar ik doe het wel goed. Koud wetter. Oh. Net niet warm wetter. Dan moet je stil zijn. En deze bak, maar ik moet gewoon wachten. Ik moet nog eventjes wat van voor het voorgerecht. Dus als dit sneeuw is, dan beginnen we dan met het voorgerecht. Ja, oké. Het voorgerecht. En dat is groenten die we inmaatsen in wetter, in zoeker en in jittek. En die groenten die laten we heel eventjes sieren, dat ze een beetje heel geer binnen. Dan laten we dat koud worden. En alle minuut doen we dan even die tongschar verleden doen helemaal een lekkere saus. Hè? Dat is goed voor de lijn, Dat is Luc. wel een goede zaak trouwens. Ja, hè? Ja. Hoe is je wist? 88. 88? Dat is ongeveer lieke sfeer als die procureur. Zo het net? Die procureur, die ken ik nog. Ja, die grote bark niet zo lang. De zoeken er even in. Zal ik dat even doen, dan doe je het zelf. Nee, doe het zelf wel. dat is jittek. Ja, dat Het moet is er ook een hele liter jittek. Dat moet er ook in? Kan er wel in. Een hele liter jittek. Een hele liter wetter. En 250 gram zoeker. Oké, dan maar dit zie je. Ik heb even twee laurierbladjes even pakken, Luc. Die moeten er nog. En dan komen die orengroenten direct bij. Dat is knolselderij. Dat is mooie lietse roosjes bloemkool. Watteltjes. Dit is paprika. Ik mooi in blokjes snijden. En als laatste hier die bietjes. Hoe ik erbij voor? En wat nou belangrijk is met die groenten, want je maakt ze eigenlijk in, dat ze ik nog een beetje knapperig binnen. Dus kwartieren, minuutje, langer net, en dan safut zetten. En alcohol je letten in het vocht. En dan koud, en dan het visfiletje doen. Maar een heerlijk sausje van basilicum. Jongen. Die Weltje die krijgt wat, hè? Dat zal ik je vertellen. Die gaat fluitend naar huis. Of misschien wel naar Lunteren. Ja, ik denk het wel. Oké. Bietjes erbij. Haha, Weltje. Hé, er is Belsje denk ik, ja. Ja. Nou, ik haal ze even op en het is ook tijd voor een glaasje wijn. Aha, dit is mijn maat. Dat doen we. Tjog, hè? Tjoch, joh. Lucas? Belsje, Tjok. Ja. Je voest ik een verrassing van de morgen, wat dacht. Ik wist niet wat ik zeg. Ik denk, wat nou je van Wat me het er nou weer uit halen? Ja, ik Hè? denk, nou wat dit is. Dat er dat toen wel zie ik vaker. eerst het grote ding hier. Ik Ja. denk,
Nou, ik weet het net. Grapjas. Het er wel vaker zulke dingen, niet? En in Lunteren of net? Je bent steen wel van verrassingen, maar dat ik nou zo'n soort dingen binnen, nee. Maar en wat is die motivatie nou om elke keer mee te gaan? Nou? Wat mijn motivatie is heel moeilijk uit te lezen. Want dat heeft het al zo vaak niet met Luc verteld. Ja, het is... elke keer is weer een hele aparte week. Er is nooit een week gelijk. Nee, hè? En het mooie is, ja, het gewone dwan, de mensen die genieten, de mensen die... en de verzorgers en al die mensen die zijn week meedraaien, genieten ik. Oh. En dit is op zich al een heel bijzonder. Dat de mensen die je kieslijk van tevoren weet je elkaar net wat je aan elkaar hebt. Nee. En snijdt de morgen is het al één grote familie. Ja. En met elkaar dan maakt je de weken en het gelijk. Ja, en het is gelijk. Ja. En dat is... En dat je elke keer denk je weer van, daar word ik aan mij, want daarom ging ik er weer heen. Elke keer ben je er gewoon, het is een soort verslaving en het is elke keer weer afwachten. Ja, dan ben ik verslaafd. Luc, dan ben ik verslaafd, hè? Dan ben je dan, hè? Nou, dat komt in de loop der tijd. Komt dat gewoon, ja. Ja. Maar had ik nog wat ooit bij het eind? Had ik nog hobby's of zo? Ach, jongen, nou, vertel het. Heeft het zo druk dan nog wel? Nou, vertel daar ben ik wel mee bezig. Maar ik maak vreselijk graag jongen. Jongen? Ja. Ze is bij een koor? Ook, ja, bij de Snitse kantorij zit ik. Hoe lang zit er al bij? 30 jaar. 30 jaar bij de Snit? Ja, dat is zo'n 30 jaar, ja. Ja, je kan super zingen. Nou, ja, dat is wel zo. Ik doe de keuken in, ik maak zo lekker voorgerecht, ik krijg iets bijzonders. Dat komt fantastisch voor me komen. Een voorgerecht van tongschaarfilet, maar die heerlijke zachtzoere grien voor een super vrijwilliger. En dat gaat zo. Beetje zout en pieper op de visfilets. Mooi die filetjes erin. En wanneer het randje een beetje wit begint te worden, dan draai je hem nog 1 keer om. Nog heel eventjes. En dan is het weer. Want het is een zeer visje. De vis eruit. Mooi omdraaien. Mooi krokant van boven. Dit is een viskip. En dan nou de salade. De mooie grien. In de jettek en de zoeker. Zie je het. En dan hak er nog een iets extraatje bij. En dat ben vaske grauwe jetten. Dan doen we de tomaten erin. En dan wat mooie bledjes sla, een beetje veldsla. En dan kan er nog wat bietensla bij. Peerbledjes. Dan hebben we een heerlijke dressing, een lekkere krudendressing. En dan, uw visje, zo, 1 keer erop. En als allerlaatste, de lekkere basilicumcrème. On tafel, lekker eten, maar Luc en Weltje. Luc, Nou. heb je het best in je nog net? Nou, ik heb hem uitgesloopt vandaag, hè? Nou maar is het eten. Ja. Lekker eten, hè? Heerlijk. Dat had je vanmorgen niet gedacht. Nee, zo ben ik niet opgestaan. Heerlijk. Het saus, kijk trouwens, dit Ja. is Speciaal recept hoor. Ja, dat heb ik begrepen. Speciaal recept. Dat heb ik begrepen. En nou moeten we de stampot nog even aanmaken. Ik ga al een heerlijke puree maken. Maak maar een klontje boter, een beetje mosterd erin en een beetje melk en een eiken. En dan doen we, dat is tegenwichtig, de rauwe andivie erbij. Mooi vies niet, hè, Luc? Super, hè, hé? En dan doen we die spekjes erin. En dat is die heerlijke droegeworst. Dat is een leuk idee, hè? Spekjes maatje van Frieske droegeworst. Zou dat erin? Erin stampen. Weer.
had dat op het vuur staan. Te brutten. En moest eens even zien hoe mooi dat eruit ziet. Zo'n grauw stuk vlees, heel geer. Heerlijk, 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 heerlijk. En dan snijden we die en die doen we met hutspot en een lekkere jus met een beetje mosterd erop. Rek, dan die wil hij er al op. Maar zoek dat het stiekem al dieren gaan. Nou de procureur erop. Snijden. Een prachtig stuk vlees. Maar het eens eventjes zien. Mooi geer. Heerlijk. Lezen we die erbij. Die procureur. Op die mooie stampot. Maya en Divi. En als allerlaatste een lekker likje jus erin. Mijn mosterd. Ik zou zeggen, neem er maar van. Dat is belangrijk. Dit is heel gewoon vlees, maar zo lekker. Ja. Maar een stampotje. Nou, Weltje, neem het ervan. Frisker ken haast nee. Heerlijk. Zo, het is geweldig. Wat zien al je van mij die Ja, en hij kan één iets uitzetten voor jou. Liedje, ja? vertellen. Even iets aardigs. Zullen we schoon dit bord even een beetje aan de kant. Ik ga je wat onder de stoel doen. En hier zit iets in. Dat is verschrikkelijk goed voor jouw kiel. Pak het maar eens eventjes uit. Nou, ik ben benieuwd. Wat zou dat wezen? Nou, maar ze shit. Een hele pot. Nou, 6. Mijn keelpastilles. Dat is dus goed voor jouw kiel. Nou. Om ervoor te zorgen dat je altijd een goed bij stem bloeien. Nou. En dat is voor die meesten zo goed jongen kerst, want ik ga jet. Dat doet graag. En dat vinden we geweldig. Daarom zo'n pot, een aardig ietsje. Tegen dank. En Ik bedankt voel voor het de... bijzonder fijn dat je onze speciale gast wist. Maar beste mensen, iemand wil ik net vergeten. En dat is onze Luc. Bedankt voor het schroeven van de brief. Oren week ben we er weer. Dan verrassen we weer mensen. Dus sjen. Nou, lekker eten. Maar uit. Dan moet ik vrezen inzeren. En dat doe ik net al in, hè. Hey! Dit moet hem wezen! En nou maak je weer truffels. Truffels? Ja. Die keer weer op je de bakker.